Nou, goeie. Goeie. Hoe ben je aan het doen? Ik ben aan het mjemkes snoeien. Ja, is het nou de tier ervoor? Ja, volgens mij wel. Ja? Het is nou pas het waar, ja? Ja, het is nou een beetje droog. Wat? Het is nou weer een beetje droog. Het kan even, hè? Ja. Ja, het waait nou een beetje te vol, maar Hoe vaak moet je dit doen in het hier dan? 1 keer. Oh, dat is 1 keer. Ja, nee, dat valt wel mooi. Ja. Ja. En je hebt er wel nog dienst, is maar in dit soort werk. Het moet. Nee, ik heb er wel nog. Ja, hè? Ja, ja. Ja, ik heb zelfs net zulke groene vingers, dus ik vind het altijd maar een beetje... Nou. Kriest vanzelf, hè? Dus Ja, hè? en die ben je hem klaust. Dus, Maar- Ben dit de enige twa die je houdt? Of? ja, dat ben je ergens het waar. Ja. Ja. Je bent hier in het mooie Akerum. Ja, Ja. Maar in Protte Wille, ja. is het leuk Ja. dorp? Het is het beste dorp wat er is. Ja? Ja. Waarom? Nou, alles eerder. Ja. Nou, het is een heel compleet dorp. Ze organiseren heel zo wat. En dit is nou een stuk wel langer nog, denk ik. Hè? Ja, nou al? Ja, nou al klaar? waarop je. Ik heb hartstikke druk, dus... Ja, hè? Ja, Ja, maar wij willen hier even naar Skierig, want we zien jou zo'n mooie dwaan, hè? Ja. Maar en heb je nog meer op de ja, koffie drinken straks. koffie drinken? Ja. Nou, dat is ook wel belangrijk. Ja, daarom. Nee, geen bijzonderheden. Nee. Nou, dan gaan we weer even verder. Mooi zo. Ja, wegwezen.